kleine pauze inlassen voor al die mooie lampionnen, die Thaise wenslampionnen. 50 stuks tegelijk overdreven. Helaas door de vele wind omheen en kan het niet. Dus ik adviseer u, doe dat maar thuis met de kids. Hartstikke leuk om te doen. Het kost maar 3,5 euro. Wij gaan nu beginnen met de grote finale. Allemaal aangeboden door vuurwerk.nl, Iserijk Fietsen en Haven. Ik zie jullie graag terug de laatste 3 dagen van het jaar. Alle 3 avonden, oh nee, de vrijdag en donderdag, vrijdag, koopavond zelfs. Zaterdag is oudjaar. Dan gaan wij ook vrij besluiten. Maar ik hoop jullie allemaal terug te zien de laatste 3 dagen van het jaar. We gaan nu eindigen met de grote finale.